Nu kan je zijn, want de spajk schon fängt so zu schimmen, mit zu schreiben, dass eine Mess reid. Yes, die fangen an sehr fein reich zu werden. Und ja, wenn dat schon fängt so zu schimmen, dann muss das vier de Ungen ein bisschen raufdrehen, weil das nicht ganz so hoch ist. Das will nicht verbrennen, das wird bloß schmackreich haben. Meeste van jullie weten wo man spajk brood over. Ja, en dan dat hier bloos zageltjes lopen broden. En maar dat is zeer fijn reis is. En daar willen we dat manke klaps kneden. Oké, nu kijk je mal dit. Nu hebben we dat spajk afgezet. Doe als je dan al dat smalt. Maar ja, nu hebben we dat afgezet. En nu wollen we dat hier zo nog een klein beetje op zo'n papier opleggen, dat het meeste schmutz er nog met eruit trekken kan. En daar willen we dat hier op een klap snijden. En daar willen we 4 maken. Oké, nu hebben we den spajk eruit. Laat een beetje afkelen en nu wil ik den hier maak den klaps die scheren en wil ik dat durchkneden. Weet je, dat kan de voetsman kneden, maar ik heb er een beetje van vergeten, so dan doen we dat nu. We gaan helemaal durchkneden met den spajk erbij. En daar willen we de baken. Ik wil zeggen, dat geeft bloß een zeer schöne Geschmack. Zo'n reichert spajk te maken, dat geeft het bloß een zeer schöne Geschmack. So. Nou ja, dan zijn we zo dat we schon viel gemerkt. Dankeschön. Wel, nu hebben we klaps gemerkt. En ik wil zeggen, dit zijn klaps. Niet klapsjes. Klaps. Want je wil daar een kleine, dergelijke klaps hebben, dan moet je nog eentje restaurants voor. En ik wil die naam niet zeggen, maar hier, wanneer je een klaps tussen een tweebakje hebt, dat is te zijn. Dat er vlees is. Wie wil maar een lied eigen en die hebben dat eigen voor klaps. En die hebben zo'n kleine, derne klapsjes, ik wil gaan contraststeken in een tweebakje nemen, maar dat je wat zij dat houden, die wil zeer rekenen, die wil nog zeer spaarzaam, so. Dat wil je nou fijn. Maar ja, hier, nu worden klaps opgelegd. Ik wil gewoon 4 maken en dan wil de klaps doen opleggen. Dankzij. Nou ja, zoals ik eerst al zei, vandaar als je 5 de 5e 2020. We zijn hier bij Strukland. En nu willen we zien wat het 4 heeft. We gaan hier 4 gemerkt om onze klaps bakken. Ik wil je mal wijzen van enkje af. Dit is mijn oven. Die naam ik Don Pancho. En nu hebben we hier 4 gemerkt. We gaan checken wat het zit. Mijn laatste dat is ekenhout wat ik brukken doe. En wat is wat fijn geluid zijn, daar willen we klaps opleggen. Maar ja, mijn laatste Don Pancho, die heeft het hier alle fijn. Am Schwung, dass sie sagen, ich habe mir hier oben gemerkt und dann ganz mit Telen uitgelegd, dann bleibt der länger heute. Und ja, das hier sich schein, ein Sitzschein, ein Reckschein. So, am Stückchen Luder, da wollen wir Klaps bauen. Und dann noch anderes Fleisch. Dankeschön, hier von Strukland, Manitoba. Naja, Don Pedro sagt, das klaut erst nicht rein. So, weil sie kicken, das klaut erst bloß so fein. Nu hebben we wat we namen klops, niet klapsjes, klops. Hebben we hier opgelegd. En nu laten we hier bakken. Met ekenhout en ik heb nog een beetje kool bijgezet. Met mesquiet. Ik laat er wat fijn doen. Dankzij. Nou laten we ons laten hier. Maar ja, deze klops, dat zijn je zonnen met spajk te maken. Die worden zeer schijn smaken. Dankzij. Nu kijk hem mal af. Kijk dat hier. En vangt dan zeer schijn te rekken en zeer schijn te loten. Ja, ja. Du hast nog später das met kool oder met ekenhout klaps bakken. Jo, kijk maar dat bakt, maar bloos zeer fijn. Wil je maar fijn zijn, want ik niet kan alle erloten. Dankzij. Oké, nu heb ik de klaps alle gebakt. Hier kan je zien, ik heb hier een
groten Fall, was wir nennen Kloops, nicht Klopsjes, Kloops. Und hier habe ich allein ab, ich kann ein bisschen übergeladen. Aber prüf das mal. Dort mit das Spajk zu machen, dort gibt das bloß einen sehr, sehr schönen Geschmack. Ich würde das hier, der Rüt nehmen, ich habe ihn noch meist ganz abgegeben. Aber ich würde sagen, dort muss so eine Kloops merken, das ist mit extra Arbeit, aber dort ist das wird. Oh, schmecken bloß gründlich sehr schön. Dankeschön.